Goedenavond, dames en heren. Welkom weer in het Alzheimer Café Venray, welke gehouden wordt in de Kempenhaan in Venray dus. We zijn in september, we hebben net de vakantie weer achter de rug. Er zitten weer mensen in de zaal en u thuis bent ook weer van harte welkom in deze uitzending. Wij gaan het hebben over wat een buurt kan betekenen voor mensen met dementie. En dat is best wel een specifiek onderwerp als je nagaat dat 24 september het Burendag gebeuren is voor Nederland. Wij vonden dat een goed item om te laten horen aan de mensen van wat kan een buurt betekenen. Ik sta hier niet alleen. Mijn mede-compagnon Nicole. Goedenavond. Is aanwezig en onze twee gasten van de buurtvereniging van de Oranje Buurt uit Venray. Bernadette Hellegers en Mien Spreeuwenberg, welkom. Misschien is het wel goed om jullie nog heel even voor te stellen. Jullie zijn van de buurtvereniging van de Oranje Buurt. Vertel wat van jezelf, Mien. Ja, ik ben dus Mien Spreeuwenberg. Ik ben getrouwd. We hebben 3 kinderen en we hebben 6 kleinkinderen. En ik zet me graag in voor de Oranje Buurt en vooral voor de Oranje Treffers. Dat is een specifieke groep die ik heel erg waardeer en graag spelletjes doe met die mensen. Maar daar komen we straks nog wel op terug. Maar dat is zoiets. Ja, daar nog meer over. Ja, daarom. Dus dat is. Ja. En dan hebben we Bernadette. Ik ben Bernadette. Ik woon dus sinds 22 jaar in de Oranje Buurt. Ik kom vanuit de zorg. Dus ik heb heel lang in ambulante nachtzorg gewerkt. Nu werk ik in het gastenhuis in Deurne. Dat is ook een tehuis met mensen met dementie, Alzheimer, noem maar op. Er is van alles. En ik ga dus ook iedere vrijdagmiddag mensen begeleiden bij ons met van allerhande problemen. En daar gaan we kaartjes mee leggen, dus, maar daar komen we straks nog even rustig op terug. Als je kijkt naar die buurtvereniging, van hoe is die opgebouwd? De buurt bedoel ik dan, hè? Zo van, zijn het veel jongere gezinnen, zijn het veel oudere gezinnen? Is het gemêleerd? Hoe moet je dat zien? Nou, het is eigenlijk een beetje en aan het worden. Dus er zitten heel veel ouderen. Ze zijn ook bezig met duurzaamheid om de mensen te helpen en te begeleiden erin. Zodat ze straks ook wat duurzamer en langer in de buurt kunnen blijven wonen in hun eigen woning. Maar er is nu ook heel veel aanwas van jongeren die in de buurt komen wonen bij ons. Dus het is allemaal en aan het worden. En hebben die dan ook een beetje een rol in de buurtvereniging? Nee, de jeugd nog niet zo erg, hè? Ja, in zekere zin wel. Ze worden overal bij betrokken. Er zijn verschillende doelgroepen, werkgroepen moet ik eigenlijk zeggen. En die gaan dan die mensen, nieuwe mensen weer bezoeken en een praatje maken. En zodoende om de zaak weer te verbinden met de Oranje Buurt. Ja. Dus jullie vereniging is zo groot dat jullie verschillende werkgroepen hebben zelfs? Ja, heel veel werkgroepen. Ik kan ze wel even opnoemen wat we allemaal hebben. We hebben er heel veel. We hebben dus de burenhulp, hele sterke groep. We hebben de communicatie, we hebben de contactmiddag, daar zijn wij dus echt van. Ja. We hebben duurzaamheid, we hebben de groen, we hebben kind en jeugd, we hebben de nieuwjaarsborrel, we hebben parkeerbeleid, we hebben de pleinen, we hebben de samenwerking met de Peters Bandenschool, we hebben de welkom en we hebben de two-switch groep. Dus er wordt van alles gedaan bij ons in de buurt. Dus eigenlijk zitten jullie zeg maar Oostsingel, Oud-Oostromseweg, Julianussingel, Stationsweg. Ja. En alles wat daar binnen valt is dus de Oranje Buurt met ouderen, maar ook met de jongeren. Nu had je het dus straks over de treffers. Kun je daar wat meer van vertellen? Nou, de Oranje Treffers, dat is de groep waar we iedere vrijdagmiddag bij elkaar komen. En dan met die mensen, dat zijn voornamelijk wel de oudere mensen. Maar ook als ze minder goed kunnen, we helpen ze met een spelletje doen, met praten. We halen ze op als ze niet meer mobiel genoeg zijn. Dus dat doen we er ook bij. En dan hebben we altijd een hele gezellige middag. En als ze 1 keer bij ons binnen zijn, dan komen ze iedere week. Heel graag. Moeten ze zich daarvoor aanmelden of kunnen de mensen gewoon komen? Nee, ze hoeven zich niet aan te melden. Ze komen gewoon, maar het zijn altijd de vaste bezoekers. Dus. En waar is het te doen eigenlijk? Want je hebt het over de vrijdagmiddag. Ja, vrijdagmiddag. Van hoe laat tot hoe laat en waar is het te doen? Van 2 tot 5 in het EVA-gebouw. Daar hebben wij een locatie afgehuurd. En daar zijn we iedere vrijdagmiddag te zien. Het EVA-gebouw, dat is bij de oude Peters Bandenschool in de Dr. Poelstraat. Ja. Oké. En dat is ook echt voor de mensen die in de Oranje Buurt wonen? Ja.
Ja. En u zei net, we gaan ze zelfs ophalen als dat nodig is. We hebben dus 1 chauffeur en die gaat dus de mensen aan huis ophalen die niet meer zo goed kunnen lopen. Dus die haalt ze op. En voorheen hadden we ook wel eens cliënten of mensen zitten, net hoe we het noemen willen, in de verpleeghuizen. Dus er zaten er een paar in Rooihof en er zaten er een paar in Vincentiushof. En die werden dus ook door 1 persoon opgehaald, want die herkenden ze steeds. En dan kwamen ze bij ons toch weer een kaartje leggen. En dan zie je alles weer opengaan bij die mensen. Want ik bedoel, er waren erbij die hadden dus heel erg dementie. Maar als je die op dezelfde plek neerzette en ze gingen het bridgen, nou dan wist je niet wat je zag. Ja. Dat is zo mooi om te zien dan. Maar hoe melden mensen zich eigenlijk aan? Is dat via de mond-to-mond reclame of hoe komen eigenlijk mensen bij jullie terecht? Gedeeltelijk mond-to-mond, maar ook we hebben van de burenhulp hebben we een persoon en die kijkt uit in de Oranjebuurt waar eventueel mensen zouden zijn die voor onze doelgroep dan in aanmerking komen. En dan kijken we zelf ook rond en dan zeggen we tegen de burenhulp ook van ga daar eens even buurten. En zodoende krijgen wij dan weer een groepje mensen. Want jullie zijn van de Oranje Treffers en zijn voor de activiteit. Ja. En hoeveel vrijwilligers hebben jullie? 7. Iedere vrijdag, bijna iedere vrijdag zijn we met z'n 7 vrijwilligers. Oké. Ja. En hoeveel mensen komen er dan zo ongeveer? Ja, nou iets minder. 20, 24. En anders hebben we wel eens in de 30 gezeten. Maar dat is nou helaas door de corona ook weer veranderd. Ja. Maar heel populair, mogen we wel zeggen. Ja. Die burenhulp, hè? Wie is dat? Welke persoon? Hoe heet ze? Hij? In Tiele. Oké. Ja, het gaat wat makkelijker. Ja, zeker. Dus maar In die doet burenhulp. Wat houdt dat precies in? Want we hebben het hier specifiek over mensen met dementie. Krijgt ze dat te horen? Ontdekt ze dat zelf? Dat er sprake is van geheugenproblemen? Doet zij boodschappen? Hoe moet ik me dat voorstellen? Nou, de burenhulp, ik zal heel even een verhaaltje doen. Ine die heeft dus een hele waslijst aan vrijwilligers op haar lijst staan thuis. En die gaat dus bij mensen langs. En mensen er is ook een kaartje van, er is ook een telefoonnummer staat erop. Mochten ze hulp nodig hebben van de burenhulp, kunnen ze die in alle tijden bellen. Dus zo kunnen ze haar bereiken en dan kunnen ze ook uitzetten van wat de vraag is en of we daaraan kunnen voldoen. Dus dat is vanuit de burenhulp. Dus die heeft dat allemaal goed in kaart. Je kunt denk ik wel zeggen dat jullie eigenlijk als buurt best wel goed voor elkaar zorgen dan. Ja, vind ik wel. Ja. Je krijgt ze links een keer van je en dan zie je toch van alles. Ja. En dat wordt dan ook in een commissie met elkaar besproken? Of is dat gewoon, jullie bellen elkaar op van mevrouw A, daar heb ik een beetje zo'n onderbuikgevoel bij. Hoe gaat dat dan in zijn werk? Nou, als wij op de vrijdagmiddag daar zitten, ik bedoel, vanuit de zorg zie je en hoor je natuurlijk heel veel. En je kletst met die en je kletst met die en je ziet dat en je ziet dat. En dan zeggen wij dus vaak wel tegen elkaar, want Mien en ik, Mien heeft heel veel vrijwilligers gedaan met mensen met dementie. Dus kijken we elkaar een keer aan en hebben we het er een keer over. God, heb jij dat ook gezien? Merk jij dat ook? En zo overleggen we dat met elkaar. Ja. Dus, en dan kun je ook natuurlijk iets extra's op gaan pakken met die mensen. Want hoe breng je dat dan naar de familie of... Meestal wel. Ja? Proberen we het wel te doen. Het is natuurlijk heel lastig, want ik bedoel, je kunt niet zomaar zeggen tegen een familie van God, er is iets, je moeder heeft dementie of heeft Alzheimer, kun je natuurlijk zo niet brengen, maar je kunt wel zeggen van God, hebben jullie dit ook gemerkt aan je moeder? Dat is net een verhaal wat ik straks vertelde van God, mevrouw was de weg een beetje kwijt, van God, hebben jullie dat ook gemerkt? Of hebben jullie dat ook gezien? En dan krijg je vaak het antwoord, ja, dat hebben we ook gezien. Dus, en dan pakt de familie het verder op, want wij zijn er echt als vrijwilliger. Ja. Maar ik kan me voorstellen dat dat voor de familie wel heel helpend is als jullie aangeven op een respectvolle manier. Maar gewoon, we vallen ons wel wat dingetjes op in ieder geval. Ja. Maar dat proberen wij bij zo weinig mogelijk personen te houden, want dat is natuurlijk niet fijn dat dat van hond naar haar gaat. Dus vandaar. Is ook niet nodig. Nee, vind ik ook helemaal niet. Nee. Maar goed, het komt erop neer dat jullie dus een nauwe samenwerking hebben om de mensen binnen de buurt, zeg maar, te voorzien van zo'n dag of zo'n middag in ieder geval bij Eva.
Maar we hebben nog meer dingen. Dus we koken ook 1 keer in de 6 tot 8 weken voor de buurt. Dus het zit iedere keer vol. Dus we zitten vaak met 32 mensen. Dat is ook echt onze max. Omdat wij zelf allemaal koken voor die mensen met onze vrijwilligers. We doen zelf de boodschappen. We halen alles binnen. We gaan het voorbereiden. Dags daarna koken we voor iedereen alles. Maar er zitten ook gewoon mensen uit de buurt bij. Dus dan krijg je gesprekken van mensen ja, die wat ouder zijn, zal ik dat maar noemen. En gewoon mensen uit de straat. Gewoon echtparen. Die komen gewoon gezellig bij ons eten. Dat vinden ze gewoon superleuk. Een heerlijk hapje, een heerlijk borreltje erbij. Nou, genieten. Ja. Hè? Maar hoe is de communicatie dan? Is dat via een nieuwsbrief of is dat door middel van een app? Of hoe gaat dat eigenlijk in zijn werk? Nou, nee, appen doen we niet. En wij doen niet appen. Nee, de mensen kennen dat vaak niet. Nee. Dus wij maken zelf een briefje en dat brengen we zelf rond bij de mensen. Oké. Doen we ook met kerst. Alle oudjes te krijgen met kerst van ons. Wij maken allemaal met ons 7 maken we kerststukjes. En met kerst brengen we die bij iedereen langs. Dus dat is helemaal geweldig. Wat is oud? Wat is oud? Nou, ja, bij ons komt Maak van je alles. zorgen. Nee, maar ik wil maar zeggen, van waar ligt de grens dan? Van leeftijd? Er ligt geen grens. Nee, Nee, bij ons geen zitten grens, ze tussen de 60 en 90. Ja, Ja, 95. Volgens mij wil Catharine met kerst graag een kerststukje. Oh, dat kan. Zeg het maar, we leveren het wel. Nee, wat gaat er mij om dus je weet hoeveel ouderen er wonen. Ja. Krijgen die dan allemaal dat? Of zijn Nee, het gewoon alleen de nee, mensen die nee. zich opgegeven hebben? Nee, de vaste bezoekers. Ja. Ja. Want we kunnen niet voor de hele Oranjebuurt doen. wel Dus heel de veel vaste dan, hè? bezoekers, die maken we allemaal zelf. Dus de vaste bezoekers van Eva. Ja. Ja. En af en toe hoor je wel eens een keer dat iemand erg ziek is Of een, of zoiets. of een zo. eenzame. Ja. Maken er altijd een paar meer. Oké. Maar dan kan zo'n Ine van de burenhulp, Ja. die kan dan daarin ook heel veel betekenen voor jullie weer. Ja, aan ja, informatie. Om dat Ja. door te geven. Ja, Ja. zonder Ja. meer. Ja. Hoe is dit nou zo ontstaan, zeg maar, die hele Heeft Nou. Mien een heel mooi verhaal. Die hele uitgebreide buurtvereniging. Nou, heel mooi. Nou, dat is een heel lang verhaal. Om een lang verhaal kort te maken, er kwam een mevrouw bij ons in de buurt, die is inmiddels overleden, kwam naar me toe en die zei: Mien, je doet zoveel vrijwilligerswerk. Kan je niet een clubje oprichten, iets oprichten om voor de mensen een kop koffie drinken, een kaartje leggen, een spelletje doen of net wat? Ik zei: nou, daar vraag je me nog wel eens wat. Nou, ik heb erover zitten na te denken. Dus toen ben ik op een gegeven moment naar Piet Croft, die kende ik ook van veel vrijwilligerswerk en alles. Dus daar ben ik naartoe gestapt en toen zijn we met de gemeente aan het stoeien gegaan en van alles wat, hebben we verschillende vooravonden gehad. En toen we alles behoorlijk goed op papier hadden, toen zijn we naar de hele Oranjebuurt gaan uitnodigen en toen zijn we in de school, hebben we de avonden gehad, gaan brainstormen hoe we dat wilden zien in de toekomst, hoe onze Oranjebuurt eruit zou zien. En zodoende is eigenlijk het hele programma begonnen. En toen gingen we ons allemaal splitsen in werkgroepen en zodoende. En hoe lang is dat nou een actieve vereniging ongeveer? Ja, verschillende werkgroepen zijn heel actief. Ja, hoe lang al? 5, 6 jaar bestaan we, Zeker. denk ik. Ik weet het niet Ik precies. weet Sorry. het niet. Sorry. Dus Nee, we weet houden ik er echt niet niet. bij. Nee. Het is gewoon leuk om te doen. Ja. Dan Ja, maakt het niet ja, uit. nee, daarom. Ja. Dus nee. Maar dat is, het werkt prima. Ja, Goh, dus je bent een beetje de oprichter zo ongeveer dan. ja eigenlijk wel. Ja. Nou, Ja. Ja. Nu zijn jullie op weg naar 2025. Wat houdt dat in? Ja, we willen nog verder, denk ik. Ja, we willen nog verder, Nou, dat denk ik. maar Ja, ook hoe ja, we zeker. dat Ja. wil eigenlijk ook zeggen, hoe wij willen zien hoe het in 2025 de Oranjebuurt eruit zag. Daarom allemaal die verschillende werkgroepen. Oké. Dus, en dan gaan we straks weer verder, dan komen er weer nieuwe, denk ik. Ja. Ja. Is het ook van dat, het is ook jongeren die er wonen, Ja, ja. doen die daar samen met de ouderen ook iets? Of dat is afhankelijk van de werkgroepen die dan samen iets organiseren? Nou, Of hoe ligt, moet ik dat zit zien? zelf dus ook in het bestuur. Het is eigenlijk de bedoeling dat we strakjes, de school is sowieso de kern van alles. Dus daar gaat alles gebeuren eigenlijk strakjes. Maar dat is de bedoeling. Hè? Dus daar zijn we nog volop mee bezig met plannen maken en hoe we het allemaal in gaan richten. Dus dan worden de ouderen verbonden met de jeugd. En dat is eigenlijk, ja, elkaar verbinden. Precies. Ja. En Ja. dat is eigenlijk de opzet. Maar het zit nog allemaal in plannen, dus ze zijn er nog niet... Maar ook de kleintjes worden ook mee betrokken Ja. met het hele programma. ja. Ja.
Met het programma van de... Voor de kinderen wordt Sint Maarten, worden lampionnetjes gemaakt en van alles wat. Nee, ieder doet zijn dingetje dan van iedere werkgroep. Er is eigenlijk geen enkel iemand die overgeslagen wordt. Nee. We hebben het heel breed. En ik kan me voorstellen als je straks dan ook nog een verbinding kunt leggen inderdaad tussen jong en oud. Ja, dat is natuurlijk echt heel waardevol en aanvullend. Ja. En daar werkt natuurlijk zo'n buurtfeest ook aan mee. Hè? Zo'n nieuwjaarsborrel is er, dus het is gewoon zo gezellig en het wordt zo druk bezocht door iedereen. En daar tref je ook vaak andere mensen die je normaal eigenlijk niet tegenkomt. Ja. En die zie je daar dus. En dan kun je daar je contacten weer leggen. Dus. Nou zijn jullie de buurtvereniging, maar ik ben altijd van dat stukje financiën. Dat vind ik toch altijd wel interessant. Heeft hier helemaal niks mee te maken voor de oudere mens. Maar hoe is dat georganiseerd? Want ter inspiratie van andere buurtverenigingen in Venray. Ja, maar er zijn er veel. Hè? Want ik zit dus ook nog in de wijkraden, zit ik ook nog in. Dus dat is het overkoepelend orgaan eigenlijk van alle wijkraden. En daar krijg je subsidie van de gemeente voor. Dus en dan kun je zelf iets opzetten. En de een pakt het zo aan, de ander pakt het zo aan. En de vereniging in de wijk, overal, die ik dus ken, allemaal via de wijkraad, die zijn echt heel actief overal in. Ja. Dus wat jullie eigenlijk binnen de buurtvereniging Oranjebuurt doen, dat zie je ook terug in bijvoorbeeld in Veltum en dergelijke. Ja. Kunnen jullie ook iets, of zit dat gewoon in het programma, of zit dat bijvoorbeeld in die vrijdagmiddag, bijvoorbeeld iets voor mantelzorgers betekenen? Hebben we wel gehad, want we hebben 1 echtpaar gehad, dus daar kwam de man kwam de vrouw brengen, zodat de man een middagje vrij had, zodat wij voor die mevrouw konden zorgen. Dus dat hebben we ook gehad. Hè? Hebben we ook een tijdje gedaan, maar toen is die mevrouw weggevallen. Ja, en dan houdt het op. En om die man weer terug te krijgen bij ons, is weer een hele stap. Ja. Dus moeten we weer continu dat contact leggen. En dat doen we door middel van briefjes in de bus te douwen voor het eten. Want je ziet dan ook dat mensen die alleenstaande zijn, dus die komen dan ook bij ons eten. Dus zo blijven we net zo lang porren en briefjes in de bus douwen, totdat hij weer een keer zegt, ik zal nog eens een keer gaan kijken. Ja. Gewoon op die manier. Ja. Maar goed, dan kan zo'n burenhulp, zo'n IN, kan dan zeker daar wat in betekenen. Ja, die springt er dan ook altijd in. Ja. Het klinkt ook alsof jullie best wel goed in beeld hebben wie er eigenlijk wonen in de wijk en wie er eventueel zich alleen zou kunnen voelen. Ja, soms hebben mensen geen behoefte aan contact, dat mag natuurlijk ook. Maar... Ja, natuurlijk, die heb je altijd. Ja. Maar wij zitten wel verspreid over de buurt, hè? Ja, dat scheelt. Dus dat scheelt veel. Je ziet veel, je hoort veel. Ogen, oren, de kostgever. Juist. En mensen die dan informatie geven. Ja, en mijn man wandelt nogal veel met zijn hond, dus die kijkt overal rond van, oh, daar zit nog een vrouwtje en daar woont nog een vrouwtje. En die heb ik al niet meer gezien en gewoon zo op die manier. En dan krijg je een reactie van die, oh ja, dat klopt. Of van die, oh ja, dat klopt. Ja. En dan kun je toch verder borduren erop, hè? Ja, kun jullie ook wel eens samen met professionals? Dus bijvoorbeeld een trajectbegeleider en dergelijke? Nee. Het zou misschien in de toekomst wel een mogelijkheid kunnen zijn om dat alsnog op te pakken. Nou, jij heeft het natuurlijk ook waarschijnlijk te maken met de AVG, hè? Met de persoonsbescherming van gegevens. En het feit dat het vrijwillig is natuurlijk. Ja, wij zijn echt vrijwilligers. En ik bedoel, ik ben dan wel de professional ertussen. Nou, natuurlijk ook vanwege het feit dat er iemand bij is van mocht er iets gebeuren, kan ik altijd bijspringen met iets. Dus, en vandaar ook dat als we een uitstapje maken, het is gewoon super gezellig met allemaal in een busje. Busjes van SVV hebben we gekregen en mochten we meenemen. Een andere busje met invalide rolstoelen. Zijn gewoon naar Kevelaar gegaan met die mensen. Nou, die mensen hadden een dag van hun leven. Dat doen jullie ook nog? Ja, zeker. Ook nog. Dus we zijn heel actief. Maar zijn er nog woningen te koop in de Oranje? Volgens mij wel. Ja. Maar heel actief. En ons groepje van vrijwilligers, nou super trots ben ik erop, want we zijn zo actief allemaal. En dat is gewoon heel leuk om te zien. Ja. En ook als je dan zit te eten en daar zit iemand, een vrouwtje, en die kletst niet zoveel, maar dan gaat er gewoon iemand bij zitten, gewoon gezellig, borreltje erbij. Nou, dan zie je gewoon leuke gesprekken komen. En wij verspreiden ons ook altijd over de groep. Want daar zit een groepje Kinkros, daar Britje, daar Rikke. En dan verspreiden wij ons als vrijwilligers. We gaan niet aan één tafel zitten. Nee, we verspreiden ons. Ja. En dan hoor je ook wat, inderdaad. Ja, nou heb je het over Rikke, kaarten dus. Ja. Ik ben helemaal niet van het kaarten. Zijn er ook andere activiteiten die gedaan worden?
Wordt er ook muziek gemaakt? Komt er wel eens een muziek Nee, gemaakt? de mensen komen echt puur voor een spelletje. Want we hebben al verschillende andere dingen geprobeerd, maar dat lukt niet. Ja, ons met spelletjes doen, daar komen we voor, zeggen ze dan. Dus. Maar er is meer dan kaarten, dat bedoel ik eigenlijk aan te geven. Of is het toch echt wel kaarten? Bridge, rikken, king cross, jokeren, rummy cup. Noem maar op. Ja, dat willen de mensen. En als mensen nou zeggen van ik ben niet zo van het kaart, maar ik vind het wel gezellig om erbij te zitten. Nou, dan dat kan. Dat zijn ze ook welkom. Ja, precies. Iedereen Kopje koffie erbij, klaar. Juist. En dan kletsen ze gewoon wat. Ik kan me voorstellen dat niet iedereen kan bridgen misschien. Nee. Dat bedoelde ik eigenlijk aan te geven. Nee, dat hoeft bij ons niet. Nee. Iedereen kan gewoon binnenlopen voor een kopje koffie, net waar ze zin in hebben, gewoon even kletsen. Vinden sommige mensen ook heel belangrijk. Nou, dat kan gewoon. En dan allemaal luisteren hoor, dat is ook heel belangrijk voor die mensen. Absoluut, alles waard. De kosten van zo'n kopje koffie? Niet heel? Nee. Oh, nee. Nee, 1 euro. 1 euro voor een kopje. Maar goed, dat is overheen te komen. Dat is overheen te komen. Dan krijg je wel een koekje bij en als er iemand jarig is, dan komen ze vaak met 2 vlaaien aanzetten. Wordt er wel lekker getrakteerd en dan zie je ze weer, hè? Liefst 2 stukken. Ja. Wat ik mooi vind en wat jullie vertellen, maar ook wat jullie uitstralen, is dat jullie het met plezier doen, maar ook met zorg. Dat het gaat om zorg voor je naaste, voor degene die naast je woont, letterlijk, maar ook bij je in de buurt. En dat vind ik wel echt heel maar dat is ook heel belangrijk. Ja, maar ik denk dat dat op heel veel plekken ook aan het verdwijnen is. Dus ik hoop dat jullie daarin dan wel ook, daarom hebben we ook een beetje het onderwerp gekozen, hè, als een soort van inspiratie voor andere mensen thuis misschien, wie weet, om dat ook op te pakken en om te kijken naar de buren. En, om te kijken naar elkaar. Want dat hebben we in de coronatijd dus ook gehad. Ja, heel veel mensen konden niet komen, maar wij kregen ieder een briefje. Jij belt die, dus deden we gewoon een belrondje om toch een beetje in contact te blijven met de mensen, was gewoon heel belangrijk. Of we hebben eens een keer wat kaartjes in de bus gedouwd. We hebben van alles gedaan met die mensen. Dus dat je toch zegt van heel even die attentie van God. Hoe is het? En een van onze vrijwilligers heeft verschillende boodschappen voor de mensen gedaan die niet durfden. Dus allemaal zoiets. Dus. En het geeft jezelf ook voldoening, hè? Als je wat op die manier geeft, dan ontvang je ook het weer. Ja, zeker. Zonder meer. Dan krijg je heel veel voor terug. Ja. Dan zitten we een beetje tegen het einde van deze uitzending, zeg maar. Hebben jullie zelf nog iets waarvan je denkt van, goh, dat hadden we nog eigenlijk willen zeggen. Dat is nog niet besproken geworden. Geen bedoel dansen, Mien. Ja, dat wel. Dansen, ja vertel. Ik doe bijvoorbeeld 1 keer in de maand dansen. De 3e donderdag van de maand. En met dementerenden. En als je dan ziet hoe die mensen opleven. Ze zeggen bijvoorbeeld de hele dag niks. Maar dan dansen ze en zwaaien en... Ook als ze in de rolstoel zitten, dan gaan ze met de rolstoel de vloer rond. Het is meer bewegen op muziek dan dansen. Maar dat maakt niet uit. De mensen zijn eruit. En dan hebben ze zo'n plezier. Dan moest eigenlijk, Eigenlijk moet je een vlieg kunnen zijn om dat te zien. Om dat te zien. En de mantelzorger komt met de persoon, of je nou thuis bent of ergens anders zit. Dat moet je zien. Dat moet je echt zien, dat is geweldig. Hoe die mensen opleven. Maar dat is ook zo mooi om te zien. En dat doe je bij de danssalon? Anno 54. Anno 54, maar het staat los van de buurt. Heel even voor de duidelijkheid. Dat doe ik zelf. Je wilt het gewoon even nog extra onder de aandacht brengen. Heel graag. 22 september. Maar normaal is het de 3e donderdag, hè? Klopt. En toevallig is het deze maand opgeschoven naar de 4e. En weet je waarom? Is het altijd de 3e. Ja, 22 september vanwege de week van de Alzheimer. 21 september, hè, de Alzheimerdag. En rondom dat thema wordt er van alles georganiseerd. Maar daar vertelt Paul Halmans dadelijk nog over. Dus dat komt helemaal goed. Bernadette, heb jij nog iets waarvan je denkt... Nee, ik heb al zoveel verteld, dus ik bedoel, het is gewoon onze middag, hè, de vrijdagmiddag. Ja, dat is onze en of jong of maakt niet uit. Dementie, Alzheimer, maakt allemaal niet uit. Het is allemaal bij ons welkom. Ja. Mooi. Ja. Nou, wij willen jullie heel hartelijk danken voor jullie komst naar het Alzheimer Café om als gastspreker hier aanwezig te zijn. Graag. Dadelijk ontvang je wat van ons om dat nog extra luister bij te zetten. Voor de mensen thuis, 10 oktober hebben wij wederom het Alzheimer Café hier in Venray. En dan komt notaris Olga Roffers vertellen van, goh, waar moet je aan denken wanneer er sprake is van dementie of gewoon de toekomst voor iedereen hier in Nederland, zullen we zeggen. Hè? Van wat komt erbij kijken?
Ja. Maar voordat het zover is, hebben we de week rondom de dag van de Alzheimer. Klopt. Ja. En daar willen we ook wel wat nog over horen, of niet? Ja, en daar hadden we het net over. Hè? Paul Holmans die gaat er iets over vertellen. In ieder geval heel hartelijk dank voor uw aanwezigheid. Graag tot 10 oktober. Althans, dan is het live presenteren hier in het Alzheimer Café de Kemphaan. En anders graag tot op het beeldmateriaal. Zoals we vanavond ook al hebben aangegeven bij Mien en Bernadette van de buurtvereniging, wilden we ook nog heel eventjes jou het woord geven, Paul. Vanuit de Dementievriendelijk Venray ben jij hier nu aanwezig bij ons. Nicole zal de eerste vraag even stellen. Okay. Ja, vertel eens. Vanuit Venray Dementievriendelijk, vanuit dat, want wij kennen jou allemaal, maar vanuit dat oogpunt ben je nou bij ons. Wat wil je komen delen met ons? Want ik denk dat dat best belangrijke informatie is. Ja, een heleboel activiteiten. Je weet, Venray Dementievriendelijk beijvert zich ervoor om zoveel mogelijk ondersteuning te kunnen organiseren voor mensen met dementie en ook hun mantelzorgers, vaak een vergeten groep, dat wil ik er echt wel even bij zeggen. Die mensen hebben het ook heel moeilijk en die verdienen ook onze steun. Uitgangspunt is dat mensen met dementie zo lang mogelijk thuis blijven wonen. En dat betekent ook dat dan de gemeenschap waarin ze wonen erop voorbereid moet zijn dat die mensen ook zo volwaardig mogelijk kunnen meedoen in de samenleving. En daarvoor organiseren we allerlei dingen. Elk jaar rondom de Wereld Alzheimerdag is er een soort highlight van allerlei zaken. Er worden een heleboel dingen georganiseerd. We beginnen... Wanneer is de Wereld Alzheimerdag? De Wereld Alzheimerdag is 21 september. We beginnen natuurlijk al eerder. Komende zaterdag is er op het Schouwburgplein in Venray een grote manifestatie. Dat heet het Mini-festival. Er staat een grote tent op het Schouwburgplein en daarin hebben we een soort marktplein ingericht. Waarop verschillende exposanten zijn die dus hetgeen wat zij kunnen betekenen voor mensen met dementie en hun partners, hun mantelzorgers kunnen betekenen. Ik heb een spiekbriefje meegebracht, want er zijn er heel veel. Uiteraard het Alzheimer Café is daar ook. Zorgboerderij de Hofsteeg en de Haam zijn daar. Dagbesteding aan de Singel en de Tol. De kunstwerkplaats is ook daar heel bijzonder. Mensen kunnen ook, we hebben ook een beetje oog voor dementie en kunst. Hè, dat mensen bezig kunnen zijn met kunst. Die demonstreren daar dingen, maar je kunt er ook zelf dingetjes gaan maken onder begeleiding van mensen van de kunstwerkplaats. Steunpunt Mantelzorg is daar, ook de huisarts Dagelijks Leven zijn daar vertegenwoordigd. Dat je ook kunt zien hoe het er daar aan toe gaat, daar kun je informatie krijgen. Mantelzorgmakelaar is daar, wat kan die betekenen voor je? Een paar leuke dingen. We hebben het thema fiets is ook heel belangrijk. Er is een duofiets, die is inmiddels bekend in Venray. Die staat daar ook. Daar kun je een proefritje mee maken onder begeleiding. Die wil uitgelegd krijgen hoe zo'n ding werkt en welke vrijwilligers er zijn die mensen met dementie mee kunnen nemen op zo'n fiets. Er is een smoothiefiets. Oh, dat is lekker. Smoothies zijn lekker. Is dat het wat jij bedoelt? Ja. Ze hebben een hele leuke fiets gemaakt en aan de trapas zit, aan de ketting zit een soort mechaniekje en daar kun je mee smoothies mengen. Ik weet niet hoe het eruit ziet, ik zit ook met spanning uit te kijken naar die zaterdag. Weet je wat heel lekker is? Nee. Kiwi en spinazie. En dan een beetje sojamelk, heerlijk. Nou, dat is zo'n smoothie, hè? Ja, dan krijg je fietsen maar aan. Dus dan moet je fietsen? Ja, moet je fietsen om een smoothie te maken, ja. Verder is er een soort virtual reality. Je kunt dan op een fiets gaan zitten, krijg je een bril op en dan fiets je als het ware door het landschap. Of via een schermpje kan dat ook geprojecteerd worden. Er zijn verschillende optredens. Toevallig is er ook een korenmiddag daar in Venray. Er zijn 4 Venrayse koren. Die trekken door het centrum en die komen ook bij ons langs. Dus dat is heel leuk. Leuk, gezellig. Een solo-optreden van Pip Verhofstadt. Oh ja, een muzikale mevrouw is dat. Komt ook zingen, er komt een kinderkoor zingen. Er zijn demonstraties van Jansen Dansen en Sporten. Er is een klein podiumpje ingericht waarop ze dat kunnen laten zien. Venray Beweegt, is ook vanuit de gemeente is dat een initiatief. Die zijn ook daar aanwezig. Misschien heb ik er nog wel vergeten, want er zijn er zoveel.
Ja, dus een dag of 7. En het heet het mini-festival? Het heet een mini-festival Samen op pad. Dat is al in de Pelemaas van de afgelopen week staat er al wat informatie over in. Ja. De Pelemaas van deze week komt een interview in met Harry Schaven, voorzitter van Alzheimer Noord-Limburg, en Angelique Jansen, de voorzitter van de kerngroep Verder Dementie Vriendelijk, vertellen daar ook nog wat over. Dus er is van alles te doen, dus ik nodig iedereen graag uit om op zaterdag tussen 11 en 5 een kijkje te komen nemen op het Schouwburgplein. Moeten we entree betalen? Nee. Kunnen gewoon entree is gratis, je krijgt zelfs nog koffie met wat lekkers. Er is een kookclubje, die maakt allerlei lekkere hapjes, dus het wordt gewoon een heel gezellige dag. Ja, dat wilde ik wel even benadrukken, want behalve dat er heel veel te doen is, is het ook vooral gewoon gezellig. Gezellig, ja. Precies. Ja. Dus. De vraag van, wat maakt nou dat daar zoveel aandacht aan besteed wordt? Zo, je hebt de 17e, daar is Teun Toebes is vanavond. Die is al geweest eigenlijk, hè, als we as we speak. Klopt, dus, maar rondom die week van Alzheimerdag, Wereld Alzheimerdag, krijg je natuurlijk ook extra publiciteit. Ook landelijk wordt er veel publiciteit aan besteed. En ja, wij vinden ook dat je kunt niet genoeg aandacht vragen voor dementie. Je kunt niet genoeg aandacht vragen voor de situatie waarin mensen zitten die dementie hebben en hun mantelzorgers. Er is een heel kring van mantelzorgers vaak rondom een persoon met dementie. En die mensen die mag je gerust even voor het voetlicht halen. En je mag ook gerust een aantal dingen organiseren, daar aandacht voor vragen. Dus dat doen we verder met name. Maar goed, we zijn nog niet klaar, want na die 17e, de hele komende week, is er ook nog van alles te doen. Want op woensdag en donderdag, de 21e en de 22e, dan is er in de Schouwburg de theatervoorstelling van Wij Achter de Mist. Het is een theaterversie eigenlijk van de film die gemaakt is door Ruud Lensen vorig jaar. Ja. Of 2 jaar geleden alweer, dacht ik, over de dementie van zijn vader en de begeleiding door moeder en zo. Dus dat wordt dan ook een keer opnieuw geproduceerd. Een heel indrukwekkende voorstelling met allemaal ook lokale acteurs. Dus van harte aanbevolen, volgens mij zijn er nog kaartjes voor te krijgen. Dus het is een echt theaterstuk wat in de Schouwburg... Ja. Oké. En dan, het werd straks al gezegd, 22 september, de danssalon. Dansen en sporten. Deze keer misschien nog wel leuk om dat erbij te vertellen. Deze keer is er ook een live muziek bij van de trio Heather. Die hebben we een paar maanden geleden hier, of 2 maanden geleden geloof ik, in het Alzheimer Café gehad. Klopt. En ja, met 2 muzikanten en 1 solozangeres, dus dat was gewoon heel erg leuk. Kunnen de mensen nog meer genieten. En dan, last but not least, op 28 september, dat is nog een weekje later, is er in het Zonnelied, in Brugske, is er een monoloogvoorstelling. En die heet Helderman. Die wordt gegeven door Thomas Borggreven. Thomas Borggreven is een man die als geestelijk verzorger werkt in een verpleeghuis ergens in het westen van het land. En die gaat het land door met een eenmans toneelvoorstelling. En deze keer beeldt hij iemand uit die het dementieproces doormaakt. Dus hij weet wat dementie is, hij heeft er zijn werk dagelijks mee te maken. Ja. En hij laat je dus de wereld meebeleven zoals die gezien wordt door iemand met dementie. Met al zijn angsten en zijn twijfels en zijn zekerheden. Dus dat is heel indrukwekkend, ook van harte aanbevolen. Genoeg te doen. Dat allemaal dus. Zo. Ik snap dat je dat even wilde komen vertellen. Ja. Kunnen de mensen het nog ergens terugvinden? Want er is een mond vol verteld nou door jou. Maar kunnen ze het nog ergens zien op affiches of iets dergelijks? Er hangen affiches in het dorp over van allerlei zaken. Ik dacht achter op de informatietafel nog een paar briefjes liggen waar je even het programmaatje mee kunt nemen. Wat ik nou verteld heb, staat er in een nutshell ook nog op. Dus, en de Pelemaas, hè, wat je vertelde. Wat ik straks zei, ja. Oké. Dat is voor de mensen thuis van belang, hè? Als je het niet even denkt van wanneer was er ook alweer wat? Ja. Via de Pelemaas is alles terug. Ja, prima. Nou, hartelijk dank, Paul. Ja, fijn dat ik het even mag komen vertellen. Ja, graag gedaan. Plezier. Okay. Heel veel succes. Ja, dankjewel. Oké. Even de biertjes helpen.